اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. In dat vers zien we dat Allah subhanahu wa ta'ala handel heeft toegestaan en rente verboden heeft verklaard. Maar mensen die niet verder hebben nagedacht, die zeggen ja, maar er is geen verschil daarin. Want het gaat om uiteindelijk het extra die men krijgt. Degene die rente vraagt, degene die bijvoorbeeld 1000 uitleent en dan 1100 terugkrijgt, hij krijgt 100 extra. En degene die handel drijft, hij koopt goederen voor 1000 SRD, hij verkoopt het en hij maakt een winst van 100 SRD. Die heeft ook 100 SRD extra gekregen. En dan zegt men, ja, maar dat is hetzelfde. De ene heeft met rente 100 SRD gekregen en de andere met handel 100 SRD extra gekregen. Dus er is geen verschil. Maar we weten vanuit de Sharia dat men bepaald heeft in de islam. Allah subhanahu wa ta'ala heeft in feite in al de regels die we vinden in de Koran en onze profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, dat het doel, de middel, of het doel heiligt de middelen niet, die wij gebruiken. Dus wanneer we een bepaald doel willen gebruiken, dan moeten we ook halal middelen gebruiken. Wanneer we extra geld willen, of we willen dat ons kapitaal groeit, dan moeten we ook op een halal manier aan die extra komen. Iemand die bijvoorbeeld extra kapitaal wil hebben, kan niet zeggen ik ga rente gebruiken om extra kapitaal te gebruiken, want Allah heeft dat middel verboden verklaard. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mijn vraag luidt: hoe maakt een islamitische bank winst zonder rente? Volgens de islam weten we rente is niet toegestaan. Dus het is een inkomen die haram is. Hoe gaat dan een islamitische bank winsten moeten maken? Met natuurlijk wat Allah subhanahu wa ta'ala heeft openbaar. Halallah al-bay'. Allah subhanahu wa ta'ala heeft rente toegestaan. Of rente verboden verklaard, maar handel heeft Allah subhanahu wa ta'ala toegestaan. Dat wil zeggen, de bank gaat werken volgens wat toegestaan is en dat is handel. Wanneer bijvoorbeeld iemand iets wil kopen, heeft dat geld niet, bijvoorbeeld een ijskast, dan gaat de bank die ijskast eerst kopen. De bank wordt eigenaar van de ijskast en dan gaat de bank nu die ijskast verkopen aan de persoon die het nodig heeft. De persoon heeft het geld niet om het contant te kopen. Dus de bank zegt aan die persoon, ik heb het gekocht voor 1000. Dat moet duidelijk zijn. Dat wordt ook getoond aan die persoon. We hebben het gekocht voor 1000. De bank gaat het verkopen aan die persoon voor 1200. Maar de persoon kan het aflossen bijvoorbeeld in een jaar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, ik heb een vraag. Kan ik op een islamitische manier sparen bij een islamitische bank? Een islamitische bank biedt in feite alle mogelijkheden die een niet-islamitische bank biedt. Het verschil is daar dat het dan op een halal manier plaatsvindt. Wanneer het gaat om sparen, dan kan je ook sparen bij een islamitische bank. En bij sparen zijn er mogelijkheden. Een van die mogelijkheden is dat je spaart op de traditionele manier die we kennen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ook ik heb een vraag, Pak Ustadz. Kan ik ook gaan beleggen bij een islamitische bank? Bij een islamitische bank kan dat ook. Maar je krijgt geen rente. Je gaat in feite daar ook een winstdeling krijgen. Want de bank gaat dan de kapitaal die je daarin legt. Stel je hebt geld daar die je niet gebruikt. En je zegt, ik wil het voor 3 jaar beleggen bij de bank. En de bank zegt, dan gaan we jouw geld investeren. En na 3 jaar, wanneer
dus die overeenkomst afloopt, dan krijg je een deel van de winst die de bank daarmee heeft verkregen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustad, geeft de Islamitische bank ook leningen? Een islamitische bank kan ook lening geven. En dat is in feite de vraag die door velen wordt gesteld. Moslims en niet-moslims. Hoe kan ik een lening krijgen? Mensen die bijvoorbeeld een eigen bedrijf willen beginnen. Of geld nodig hebben voor schoolspullen of voor andere dingen. Normaliter werkt een islamitische bank niet met het verschaffen van geldleningen. Dat je gewoon geld in handen krijgt. Want een islamitische bank werkt met het systeem waarbij altijd iets tastbaar, een goed of goederen erachter moeten staan. Als je zegt, iemand heeft bijvoorbeeld een auto nodig, die kost 30.000, dan moet er werkelijk een auto daar tegenover staan. Dus wanneer iemand een lening nodig heeft, dan gaat de bank kijken hoe de bank zo iemand kan helpen. Wil die persoon bijvoorbeeld een bromfiets kopen en hij zegt, ik wil een lening van 2000 om een bromfiets te kopen, dan gaat de bank werken met het systeem wat we eerder hebben genoemd, met het systeem van handel. Dus er wordt voor die persoon een bromfiets gekocht, komt op naam van de bank en dan gaat die bank zo'n bromfiets verkopen aan die persoon. Dus er komt niet direct, als de mogelijkheid er is dat de bank dat kan opvangen met een van de islamitische modellen. Dat model van handel wordt genoemd met het Arabisch woord murabaha. Dus koop en verkoop met een winstmarge. Dan gaat de bank dat daarmee opvangen. Kan dat niet, dan wordt gekeken naar bijvoorbeeld een huurmodel, ijara, waarbij iets wordt verhuurd aan die persoon. Als dat niet mogelijk is, dan wordt gekeken, kan die persoon worden geholpen met een ander model, mudaraba of met musharaka. Als het echt niet mogelijk is, die persoon heeft dringend contant geld nodig, in een noodsituatie bijvoorbeeld, waarbij die persoon met spoed bijvoorbeeld naar het buitenland moet gaan en heeft handgeld nodig, dan wordt gekeken hoe die persoon geholpen kan worden. En een manier die door islamitische banken wordt gebruikt om zulke noodgevallen te kunnen accommoderen, zulke noodgevallen te kunnen opvangen, wordt genoemd tawarruk. Er wordt wel geprobeerd om zo weinig mogelijk daarvan gebruik te maken, maar het wordt altijd omgezet in een handelstransactie. Die persoon heeft bijvoorbeeld 1000 SRD nodig, geld, heeft contant geld nodig, dan wordt ervoor gezorgd dat er een handelstransactie daarachter zit. De bank gaat namens de persoon dan iets kopen, of voor die persoon, wat die persoon dan in feite nodig zou hebben. Die persoon geeft van, ik heb 1000 SRD nodig. De bank koopt iets dat 1000 SRD kost op de markt. Dat goed wordt dan verkocht aan die persoon voor, laten we zeggen, 1100. 1100 SRD met een mogelijkheid dat die persoon het in termijn aflost. Daarna gaat de bank hetzelfde goed of de goederen verkopen aan een andere persoon voor 1000 SRD namens de persoon die het geld, contant geld nodig heeft. De bank krijgt dus 1000 SRD in handen en die wordt dan gegeven aan de persoon die de lening nodig heeft. De persoon krijgt die 1000 SRD in handen, maar eerder hebben we gezien dat er een overeenkomst is gesloten dat die persoon 1100 aflost in, zeggen 11 maanden of afhankelijk van het termijn dat is afgesproken. Dat is wat wordt genoemd tawarruk. Het wordt gebruikt om noodsituaties op te vangen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa Ustad, ik heb een vraag. Kan een islamitische bank helpen bij het kopen van een auto, huis en machines enzovoort? Zoals we eerder hebben gezegd, alle opties die een conventioneel bank kan bieden aan mensen,
een islamitisch bank biedt dat ook, maar op een halal manier. Wanneer iemand een auto wil kopen, een huis of een machine of wat dan ook, de bank zorgt ervoor dat die persoon dat kan krijgen, zonder dat die persoon rente betaalt. Er wordt gebruik van, zoals we aangegeven hebben, murabaha model, een handelsmodel. De bank koopt die auto en dan gaat de bank de auto verkopen aan die persoon. Met de mogelijkheid om dat af te lossen. Stel die auto kost 10.000, de bank verkoopt het bijvoorbeeld, we nemen als voorbeeld 13.000 aan die persoon en die persoon lost dat af in 36 maanden of langer of korter afhankelijk van de overeenkomst. Dat is een handelsmodel, er wordt geen gebruik gemaakt van de rente. En de bank gaat ook geen boete geven wanneer je achter bent met betalen. Niet op dat je voor het eind van de maand hebt betaald. Op de dag dat je moet betalen, elke maand. De bank gaat geen boete geven. Want we weten dat op de oude manier de banken dan boeterente in de rekening brengen. Islamitisch wordt dat niet gedaan. Wat de bank wel gaat doen, de bank zet een middel in dat maakt dat die personen wel worden aangeraden om op tijd hun gelden te betalen en aflossingen te doen. Maar wanneer de persoon achter is, er wordt een bepaald bedrag in de rekening gebracht. Dat komt niet in het kapitaal van de bank, maar dat wordt gestort in een liefdadigheidsrekening, een liefdadigheidsfonds. En zo'n fonds wordt gebruikt om mensen die bijvoorbeeld in nood zijn te helpen of voor sociale doeleinden. Wanneer iemand een huis nodig heeft, op dezelfde manier, de bank koopt zo'n huis en dan zijn er twee mogelijkheden daar. Dat huis kan direct verkocht worden voor die persoon met de mogelijkheid om af te lossen in termijnen. Of dat huis wordt verhuurd aan die persoon, laten we zeggen voor 20 jaar en na 20 jaar is dat huis dan van jou. Voor machines ook hetzelfde, of wat voor equipment iemand nodig heeft. Hij heeft een bedrijf, hij heeft machines nodig. Op dezelfde manier wordt dat toegepast. De mogelijkheid is er ook, dat wordt toegepast in andere islamitische landen, dat de bank met het kapitaal waarmee de bank inkomt om machines te kopen, de bank dan aandeelhouder wordt van zo'n bedrijf. En de persoon heeft dan de mogelijkheid om elk jaar een deel van de aandelen terug te kopen. Stel dat die persoon inkomt met 10%, de bank komt in met 90%. De persoon krijgt dan de gelegenheid om elk jaar 10% extra van de aandelen terug te kopen. Op den duur heeft de bank dan 0% aandeel in het bedrijf en de persoon heeft dan 100% aandeel, dus hij wordt dan eigenaar van dat bedrijf. Dat zijn de mogelijkheden die de bank heeft om op een halal manier, op een toegestane manier, dan mensen te kunnen helpen. En wanneer we dus terugkomen, wanneer we praten over halal manier, op de toegestane manier, dan zien we dat dat principe van wat we hebben verkregen op een halal manier, we daarvoor zegeningen krijgen. Als je het hebt verkregen op een manier met rente, er zijn geen zegeningen daarin. Want Allah subhanahu wa ta'ala heeft wat halal is gezegend gemaakt. Er zijn voordelen daarin. Wat haram is, er is geen voordelen daarin. En we hopen dat vooral de mensen dat verschil daarin kunnen zien. Omdat wat wij verkrijgen met rente of op een halal manier. Anders zullen denken, ja maar dat is hetzelfde. Het bedrag is hetzelfde. Maar nogmaals, volgens de islam is dat niet hetzelfde. Want de ene heeft zegening daarin en de andere heeft geen zegening daarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustad, ik heb ook een vraag. Hoe is een islamitische bank actief op sociaal gebied? Een islamitische bank is niet gewoon een bank die alleen maar denkt aan winst te maken of commercieel bezig is, zakelijk bezig is. Een islamitische bank heeft ook een sociaal karakter. En het begint in feite al met het omgaan met de cliënten.
Bijvoorbeeld cliënten die niet in staat zijn om af te kunnen lossen. De bank gaat eerst kijken naar mogelijkheden hoe op een menselijke manier, op een islamitische manier met die mensen te kunnen praten, dat ze toch op een goede manier de aflossingen kunnen doen wanneer ze leningen hebben. Daarnaast, we hebben eerder gesproken over een sociaal fonds, een liefdadigheidsfonds, waar mensen het moeilijk hebben, in feite bijgestaan kunnen worden. En wanneer moslims rekeningen hebben bij een islamitische bank, dan kunnen ze aangeven dat de bank wordt gemachtigd om hun zakat ook daaruit te halen. Er komt dan ook een zakatfonds bij de bank. En daarom is het belangrijk dat de moslims, wanneer ze op een sociale manier een bijdrage willen doen aan de gemeenschap, dat ze rekeningen openen bij een islamitische bank, omdat de bank daarmee dan anderen in de gemeenschap kunnen helpen. Dus met een zakatfonds gaat een bank dan op een sociale manier mensen kunnen bijstaan. In islamitische landen zijn ze zover dat ze ook een wakaffonds hebben. Wakaf is iets dat iemand in eigendom heeft, maar de inkomsten die hij daaruit verkrijgt, die worden geschonken aan sociale doelen. Bijvoorbeeld, iemand heeft een stuk grond, hij plant daarop, maar hij zegt, bijvoorbeeld 50% van de inkomsten van zo'n grond, die gaat naar de moskee. Als iemand zegt, hij wil het niet zelf beheren, dan kan hij de bank dat laten beheren. Dan gaat 50% van het inkomen naar een wakaffonds bij de bank en daaruit worden dan mensen geholpen. Bijvoorbeeld studenten die studiefinanciering nodig hebben, die kunnen geholpen worden daaruit. Daarnaast kan de bank mensen die in nood zijn helpen met een lening waar ze ook geen onkosten betalen. En dat wordt genoemd de kort Hassan. Is wanneer je daar een lening neemt van 1000, dat je gewoon ook 1000 teruggeeft. Zonder enige kosten, zonder enige extra die je daar moet betalen. Dat zijn de manieren die in feite toegepast kunnen worden. En er zijn nog veel manieren die toegepast kunnen worden. Want we weten dat islamitisch financieren, islamitisch bankieren, het is gebaseerd op islamitische principes. Bepaalde modellen worden daar toegepast, maar de islam biedt nog veel meer mogelijkheden om op een islamitische manier om te gaan met het kapitaal die we hebben. En dat is in feite iets dat we nodig hebben in elke gemeenschap. Als je geld gewoon opzij legt, het circuleert niet in de gemeenschap, dan komt er geen ontwikkeling. Een bank kan wel ervoor zorgen dat het kapitaal gaat lopen in de gemeenschap. Het circuleert in de gemeenschap, het wordt gebruikt om investeringen te doen. Zo krijgen we dan op den duur ontwikkeling. En we weten dat islamitische banken zich, ook Trustbank Amana, die gaat zich richten op investeringen voor kleine bedrijven, middelgrote bedrijven. Daardoor krijgen dan dat er werkgelegenheid is, dat mensen worden geholpen aan hun inkomen. En op den duur gaan we zien dat de situatie dan in het land helemaal wordt verbeterd, omdat de bijdrage die de islam biedt via de sharia mogelijkheden de garantie geven dat er daadwerkelijke ontwikkeling komt. Niet slechts voor een bepaald deel van de mensen, dus alleen maar voor de rijken, maar ook voor ieder die daadwerkelijk wil dat zijn leven verbeterd wordt of dat zijn economische situatie verbeterd wordt. Alhamdulillah, we zijn aan het eind gekomen van het programma Vraag en Antwoord, gepresenteerd door de Nurusshobri Islamic Foundation op Suriname in het kader van Da'wa Islam. Inshallah zijn we een volgende keer weer in uw huiskamer met een nieuwe aflevering. Laten wij dit programma afsluiten met het gezamenlijk opzeggen van Dua Kafaratul Majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq walidayah. Warida walinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما